Bam! Roko de fudu mi piki. Oriba kagni mi piki. Bam! Zie. Me play, drum tap me gas back. Sorry, hey, sorry. Ik heb ook die mic gedaan. Oké. Ai, mensen, ik ben er. Sorry, assistent, ik heb Chinzo. Oké, mijn gas back dan. Oké, dames en heren. Ik groet u allemaal. Namaskar. Salam alaikum, senioren burgers, vrienden en vriendinnen in en buiten Suriname. Vandaag ben ik hier. Ik sta achter mijn gasback. En sorry, president Simons. Ik hou van u. U bent president van het land. Maar als u domme dingen zegt en als u gekke dingen zegt en als u onwaarheden zegt, ben ik een boodschapper van de gemeenschap om dat te ontkrachten. Waarschijnlijk hebt u niet de juiste adviseurs. Oké? Terwijl je, wees de mensen die gasbacks zien. Weet je niet? Kan je die enveloppen voor me nemen op tafel? Laat me wat voor de mensen lezen. Zodra je het hebt, roep me, dan neem ik het bij je. De mensen hoeven je niet te zien. Voor zo'n traumatische jagwe. Hierin nou. Dit is mijn gassysteem. Dit is dat gassysteem. Dit bradangasa. Jaso me borna mi egika. We verstaan me? Dankjewel, mi guru. God zij je zegenen met meer kinderen. Ai. Dames en heren. Dit is mijn biogassysteem. Nu aan leggen we ons uit. Jaso, oh ja, kom begin. Deze video is niet voor de NDP'ers, want ze hebben al alles. De NDP'ers hebben kookgas, ze hebben auto's, ze kunnen eten, ze kunnen drinken. Deze video, if you know a NDP'er me beginnen looking, me no actie voor looking. Deze video is voor de ABOP'ers, voor de NPS, voor de NPS'ers ook niet. Deze video is voor de mensen van de ABOP en de VHP. En A20, jullie moeten ook niet kijken. Oké, voor Partij Luhur. Deze video is voor de mensen die iets nodig hebben. Kom tak eens zo. De NDP'ers hebben al alles. Hier zie je mijn biogassysteem. Dat staat vanaf 2018. Staat het hier. Kijk hier. Hier, we zijn nu in 2026. Vanaf 2018. Oh, sorry. Sorry, Sentisje. Corrigeer me. Bedankt. Je goed dat je doet, dat je vader geen gekke dingen zegt. De regering zegt gekke dingen en jij corrigeert je vader om geen gekke dingen te zeggen. Dankjewel. Jawel, biepje. Dit biogassysteem staat vanaf 2018. Toen kwam Leandro hier en hij had me gezegd ik zou multimiljonair worden. Leandro, het volk heeft hem opgeshodemieterd en hij is er niet meer. Hij bestaat er niet meer. Nu zie je dat ook de president, ik had een afspraak met haar. Voor de verkiezing is de president bij me geweest. We hebben gesproken hierover. 2 uur lang, ze weet het. Dat we dit gaan doen voor het volk. Maar je ziet dat zodra mensen in een machtspositie komen, ze iedereen en alles vergeten omdat ze willen dat die sociale groep, ze willen dat die sociale groep afhankelijk blijft. Ik wil dat u onafhankelijk wordt van een overheid. Dat wil ik met u. Ik ga geen Sernantongen praten, omdat de mensen dat niet zo goed verstaan. Oké, het is moeilijk. Laat me Nederlands praten. Ik wil dat u ik wil u uit die afhankelijke positie brengen in een onafhankelijke positie. Nou, u ziet hier binnenin, het zijn mijn IBC digester. Hier, dit is tank A, dit is tank B, hier wordt het gefiltreerd. Sentisje, kom even, wijs de mensen. Wijs de mensen die cassave. Wijs de mensen die cassave met die biomes. Dit is pas een week, 2 weken. Met biomes uit die digester en mijn marcousa, dat gaan we. Maar ik wil jullie hier iets wijzen. Dit zijn mijn digesters waarmee je kookt. Branangasa, jaso, je shime snapu me bornangami egika. We verstaan me. Asref kasa we ka, bishop. Asrefi kasa ye ka ladi. Apostel, asrefi kasa ye ka nga de smafi. Voorgangers, asrefi kasa we ka. Lukusa aidu, gado na wan bigi gado. Asrefi
casa gado poti ni bere. Asrefi casa de ni bere. Lukusa gado ma mek a natuur doe. Regering. DNA leden. Asrefi casa we kala de. Lukusa gado man doe nangi. Fu yep yolet libisma. A ka e ka ay ko ina tank. I go door een proces in een tank. En zomaar een tank, mi zit een digester ja. Een digester ligt van de ja, hoe het hier is het precies als je maag. Het is anaerobisch, dat betekent er zit bijna geen zuurstof in die tank. Die bacteriën komen op gang. Het gaat in een tweede tank met die slurry vanwege een, we noemen het een hydraulic pressure. Dat betekent kaina tank, er gaat ontlasting, fecaliën in die tank. Omdat er geen zuurstof is, komen er methaanbacteriën. Oké, het is in anaerobische omstandigheden. En terwijl dat gebeurt, dan heb je hier tussen dit stukje ijzer en deze, dus hierboven deze twee, heb je een zuurstofvrije ruimte. En gas wordt ontwikkeld door die methaanbacteriën. Ze kauwen aan die fecaliën, ze geven over. En dat is, wanneer ze overgeven, wanneer ze braken, is dat biologische mest. En dat zit hier. Ze produceren gas, ze puffen. De mij puff ligt van je poe. De bacteriën poe aan methaangas. Aan methaangas is druk in een tank. Want buis de jananga wa olo. En dat hij poesa biologische mest kon ja. Een gas is druk aan materiaal. En dan want druk, we krijgen hydraulic pressure. Hij poesa als je vloeistof kon ja. Dat hij go in een tank, dus hij filtert ja, hij mikt gas toe. En daarmee gebruik je gewoon biologische mest. Ik heb in 2009, was het in 2019 toen we biologie die test hadden gedaan bij biologie. Dames en heren, in 2019 had ik biologie een test om me laten doen. Hier zitten er dodelijke bacteriën, Akankeryu, met name E. coli en dysenterie. Dysenterie is een diarreebacterie. Is diarreebacterie. Die diarree, if een bacterie in contact met je voor agoi maakt. Bijna je DDR, if je nog gaat het snel. Ik heb dit materiaal, dus het komt hierin. Ik heb dit materiaal laten testen door biologie. Er waren 0 microbiologische contaminanten. Ik heb dat rapport. Hebben we dat rapport ergens staan? We hebben 0 micro... Dus massa studeer op begrijping. Hier in deze tank waren meer dan 2 miljoen microbiologische contaminanten. Toen mijn biomest naar buiten kwam van 2 miljoen naar 0. Minder tak ik kan dringen, maar het is microbiologisch. Zijn er geen microbiologische organismen die kunnen zeggen dat ze je gezondheid zullen verstoren. Zo geweldig heeft God de natuur gemaakt. Nou, hierin komt het wordt verschoond. Ik heb hier een dissolver, komt de mensen wijzen. Kijk hier, er is een groene box hier, je mag de mensen wijzen. Kijk, een groene box hier, kijk het hier. Ik heb 2 ervan, is een scrubber en een dissolver om die gas te verschonen. En die impurities, dat zijn, wat zijn impurities? Impuriteiten, impurities, en dan moet het worden verschoond. En hier is mijn gas, kijk mijn gas hier. Een gas die zit jaar in, jaar uit. Mevrouw Simons, kunt u dat niet begrijpen? En dan luister, en dit is een onwaarheid van mevrouw Simons. Ik heb hier een brief die Sergio Akimboto mij heeft geschreven. Kijk het hier, wijs de mensen. Kunnen ze het lezen? Kunnen ze het lezen? Wijs ze de datum dat Sergio het voor mij heeft gestuurd. Is het duidelijk in beeld? En wijs ze Sergio Akimboto, Chief of Staff. Oké? Ik heb op 16 juli heb ik alvast een brief gestuurd voor mevrouw Simons. Om er te zeggen, dit kunnen wij ontwikkelen met India. Met India kunnen wij dit ontwikkelen. Met India. De ambassadeur is bereid dit te doen. Er zijn fondsen voor geheel Suriname. Dus is je wel lul NDP'er. We lul op een biggie mofo. Op met zwavel moppen uit de mofo. Terwijl we sap dat temi dena kantoor met Rocco met scrivi, omdat niemand scrivi. Uno na Alpha 84, uno normaal lezen, uno maar scrivi. Er zijn er mensen binnen de NDP in het bestuur die goed kunnen lezen en schrijven en projecten indienen. Kijk wat met Pemba Dotti is gebeurd nou.
Kijk wat met para-industries is gebeurd. Op para-industries wil ik een fabriek neerzetten. Om 2500 mensen werk te verschaffen. Jullie NDP'ers is doodsmokko, 3 biritap uku, en waka hanga, plezier bij het herde. Miwa rakugi unu eluku samedu. Unu no man doen eluku na. Yani, dan miwa doen die aan gemeenschap dat we lul taki. Terwijl asam naar roko. Ik kan projecten schrijven. Kan een NDP'er, kunnen ze projecten schrijven? Dat het buitenland zegt, I will endorse it. Dat betekent, ik ga mijn handtekening zetten, het is een goed project. Ik heb een brief geschreven voor Jenny Simons. En in die brief heb ik er gezegd, laten we dit doen. Jennifer Simons heeft me nooit geantwoord. Maar ze was voor de verkiezing bij me gekomen om hierover te praten. Wanneer ze de verkiezing heeft gewonnen, gaat ze het doen. Ze zou dit doen. Ze zou dit doen. Ze zegt, zodra we hebben gewonnen, gaan we dit doen. Niet voor mij, voor de gemeenschap. Maar dat zie je. Wil je iemand leren kennen, geef de persoon macht. En mine geef aftap Jennifer Simons. Nu al leer unu. Dit wat de president heeft een persconferentie gehouden. En wat ze heeft gezegd noemt men volksverlakkerij. Is onwaarheid, heeft ze verteld. Leugens. Maar kijk hier. President Simons Jennifer Geerlings Waste to Energy Recovery Facility project Rijsdijk. Toch? Your initiative which focus on sustainable energy generation, circular economy. Laten de mensen lezen wat ik lees. Kijk wat Sergio Akimboto mij zegt. Your initiative which focus on sustainable energy generation, circular economy and strengthening Suriname's environmental strategy is greatly appreciated. The connection of the project to the National Independence Celebration of 5 November demonstration, visie and symbolism. Oké? Dus je moet nagaan, we appreciate for your contribution to the National Sustainability Agenda. Sergio, Dr. Rande Sergio Akimboto. Kan Sergio Akimboto dit doen? Kan Jennifer Simons het doen? Ze is een arts. Ik kan het wel doen, zij kunnen het niet doen. U kan de NDP'er het doen, jullie kunnen het nooit, never niet doen. En hiermee ben ik bezig vanaf 2018. Vanaf 2018. Bori tapu kaflibisma. Daarin heb ik gestudeerd. Mi studeer voor tekju KU bere. Dan met boortapping. We draaien een generator tapping. Kom Sentisha, wijs de mensen, kom. Wijs ze even. Luka power generator ja. Te strong we. Mineral gasoline. Nou een biogas generator. Ashwin Adin sabi. Actie Ashwin Adin. 2018. Na IDB bayan gimi. Actie Stefan Shang. Na IDB bayan gimi. This not Stefan Shang. Stefan Shang. Minister Onwe Lukuja. Na jube mek IDB bayan gimi to. Die bede na NH. Dan wat weet Andrew? Wat weet Andrew van innovatie? Die mensen weten geen ene male moer van innovatie daar. Vanaf Chan. Het ministerie van Technologische Innovatie. Het ministerie van domme mensen. Van ezels. Burkis, alata. Dat na een ministerie bij Andrews doen. Kan Andrew dat doen? Andrew kan niet. Dat nuance of nuance op je eye. Dit na een briefie. Dit na een briefie. Sa Sergio Cindy. Ik had ze een brief gestuurd. Oké, nu wil ik jullie wat zeggen. Praten is geweldig, maar doe het nog. Kom kijken. Laten we de mensen wijzen, Cynthia. Wijs de mensen. Oh nee. Voordat ik dat doe. Laat me jullie lezen waarom mevrouw Simons waarom ze niet de waarheid heeft gesproken. Mevrouw Simons heeft gezegd. Mevrouw Simons heeft gezegd dat de regering, ze heeft zo net een persconferentie gehouden, een live, Facebook live. Dan zegt ze, haar regering is niet ervan op de hoogte dat gasprijs verhoogd wordt. In 2023 heeft Chan het gedaan. Mevrouw Simons, ik heb respect voor u. Maar wat u doet is volksverlakkerij. U doet aan volksverlakkerij. U moet het niet doen. U moet de waarheid zeggen. Luister wat de minister Abiamofo vorige week, 4 dagen terug, heeft Abiamofo een bericht gestuurd. Of hij heeft een interview afgestaan aan de pers.
Luister wat Abiamofo zegt. Die minister, luister wat die minister zegt. Die mevrouw Simons heeft beëdigd 4 dagen terug. Minister David Abiamofo van Natuurlijke Hulpbronnen ontkent dat de nieuwe gascilinderstarieven die per 1 september zijn verhoogd het gevolg zijn van de nieuwe kostenverhogende maatregelen van de regering Simons Rusland. Volgens de bewindsman is dit onderdeel van de periodieke afschaffing van de subsidie op Goga. Dus minister Abiamofo betreft tak Oka, Saramakaans of Saranatongo. Want je weet niet wat je zegt. Je zegt dat jullie het niet hebben verhoogd, maar je zegt ook daarna dat het onderdeel is van de periodieke afschaffing van de subsidie op koolgas sinds september 2023. Dat heeft Jerry ook gezegd, maar dan moet je het niet doen. Als je het volk wil helpen, moet je het niet doen. Je bent een volksverlakker, je bent een volksbedrieger, Abiamofo. Precies als wat Jennifer Simons, jouw president, heeft gedaan. Dus jullie zeggen het met je mond, maar jullie doen het ook. Dan moet je het niet verhogen. Dan moet je zeggen, het is 23 onrechtmatig geweest. Stop het. Maar je verhoogt in Gona 4 zoveel. En je charing Gona 5 zoveel. Dat zeg je. En die subsidie die in september 2023 is ingegaan en tot volgend jaar nog zal voortduren. Maar jullie zijn aan de macht. Is Chan nog aan de macht? Chan is niet aan de macht. Jullie zijn aan de macht. Jullie moeten regeren. Mevrouw Simons, het is niet waar wat je hebt gezegd. Het is onwaarheid. En ik ga altijd praten wanneer mensen onwaarheden zeggen. Tietje, kom, laten we de mensen wezen. Kom. Praten is leuk, maar doen is beter. Kijk hier, mevrouw Simons. Gas is omhoog gegaan. Ik ga niet doodgaan. Het is jouw achterban, is die achterban van de NDP, ABOP, NPS. Zij gaan sterven. Zij gaan op hout koken. En met alle negatieve gevolgen voor de gezondheid en andere gevolgen van dien. Kijk hier. Kijk hier. Waarschijnlijk ga je het niet kunnen zien. Laat mijn pot zetten, Tisha. Film het daar onderin. Ga je het kunnen filmen? Niet. Nou, oh, wacht. Wacht. Zie, het is zo schoon. Het is zo schoon. Het is zo geweldig. Het is gas uit poep. Het is gas dat zit in uw scheid. Het is gas uit fecaliën. Menselijke feces. Kijk dan. Kunnen de mensen het zien? Is het duidelijk te zien? Kijk hier mensen. Mensen, kijk één strijd. Kijk. Kijk hier, één strijd. Zonder een simpel systeem. Wij kunnen hiermee alle sociale instellingen voorzien. Alle seniorenburgers kunnen we voorzien. Wij kunnen het binnenland voorzien van stroom met generatoren. Geen gasoline en diesel. Kijk nou. Oké, laat me dit zo doen. Sintische, kom de mensen wijzen. Mensen, komt u kijken. Komt u kijken. Wijs de mensen. Mensen, kijk, dit is een rice-cooker. Oh, kijk die leiding. Wijs ze die leiding. Mensen, dit is een rice-cooker. Oké, wijs de mensen. De binnenkant. Gaat het lukken? Ik ga het aanmaken. Kijk. Mensen, kijk. Kijk, een rice-cooker. Mensen, kijk, een rice-cooker. Laat me dit even uitdoen. Mensen, kijk, een rice-cooker. Kijk, dit is een rice-cooker. Dit kan je geven aan de mensen in het binnenland. Kijk hier. Kijk die rice-cookerpot hier. Oké, Santisha. Dat gaat erop. En, kunnen de mensen het zien? Hoe oud het aan is? Wijs ze die stoompot. Mensen, kijk. Je rice-cooker heeft een stoompot. Ik ga stoom Yunyang. Lukuyaso. Kijk daar, mensen. En dit is allemaal biogas, CH4, methaangas uit je scheid. Uit je eigen ka, sa je kala de in het toiletpot of in een kakos. Akarati, lukuso kan dwanging. Alle geweldig. Dan kan mevrouw Simons en Larry Cook zeggen, terwijl ik heb die financiëler gevonden. Mi fin alasangiu. Dat zijn we aan het doen. En Yusma Epina. Wijs de mensen de binnenkant. Kijk daar, mensen. Een rice cooker.
En ik ga het op spaar zetten. Mensen, kijk. Het is op spaar. Het is op spaar. Kunnen ze spaar zien? En wijs de binnenkant wanneer ik het op kook zet. Mensen, kijk. Kook, spaar. Kook, spaar. Rijstkoeker. Oké? Uit. Kijk hier, mensen. Kijk hier, kijk hier. Aansteker. Kijk. Kijk hier, mensen. Kijk hier. Dit ga ik met een knopje doen. Kijk. Mensen, kijk nou. Het is zo schoon. Dat je het niet kan zien. Kijk hier. Het is zo schoon. Het is zo geweldig. Ik ben niet geweldig. Oké, wacht even, Sintje. Ik weet wat ik ga doen. Weet je, mensen. Zet dit erop. Kijk. Mensen, kijk hier. Sorry, Isma. Ja. Kunnen ze het zien? Mensen, kijk zo mooi. Kijk. Daar zet je het op spaar. Kijk, het is op spaar. Kijk hier, kook. Mensen, kijk daar. Zo mooi, schoon kring. Adis ne blaka patu. Je patu no e blaka. Begrijp je? Mensen, wat is ontwikkeling? Dat vraag ik u. Wat wilt u? Hoe wilt u uzelf ontwikkelen? Hoe wilt u Suriname ontwikkelen? Begrijpt u? Dat we op uw team we op een swampu voelen. We op een swampu. Maar we doen niks. Maar wansma zou we ontwikkelen konden. En ik ben niet boos. Ik vind het alleen maar jammer dat politici dit land altijd afhankelijk willen houden voor de achterban. Oké? Kom hierin. Laat me hiermee eindigen, Sintisha. Dames en heren. Als u thuis, ik ga hiermee eindigen, lieve gaststory. Als u thuis een Durotank heeft, wijs die Durotank hier. En het wordt heet, smiddags. En tasonaking, afaya, tego was neti awatra faya. Go baya folie, pota folie lonta tank. En you tank, you watra fris. Eenmaal 24 uur. Wie is as zo'n faya? Kijk hier. Kom ik met drum tiki sam terug, mi beurak zo net. Kom ik, atrawa lassie. Oké, neer. Als ben na, oh. Kom, sorry. Mi sorry, luka, mi bori to. Mi leteng, luka. Eida, mi takuba, me baru oli. Telo kwatra lis baka. Yara, ubali ani, do akseng.